In 2020 brachten zo'n 34% minder toeristen een bezoekje aan het Vlaams gewest. In 2019 kwamen er nog zo'n 10 miljoen toeristen, zo ook naar Oostende. Vandaag bezoeken we twee apotheken in Oostende, die ook de toerist bedienen qua medicijnen. Apotheek Laes heeft twee vestigingen in Oostende. In Apotheek Laes is hier in de winkel Wandelstraat, toeristische hart van Oostende. Apotheek Hazegras is in de oude wijk Hazegras, een sociale wijk die momenteel in expansie is. Hier zien we vooral Passage, daar meer een klassiek beeld van de apotheek. Het is belangrijk om hier in een Passageapotheek een ruim aanbod cosmetica te hebben. En ook verkopen ook meer voorschriftvrije medicatie dan in de andere apotheek. We zetten vooral in als apotheek op vriendelijkheid en service. Een van de services die we aanbieden is de thuislevering van medicatie. We richten ons vooral op onze vaste cliënten die tijdelijk ziek zijn of niet naar de apotheek kunnen komen. Dus we leveren vooral hier in het centrum van Oostende. We doen dat met de fiets. Het gaat niet over heel grote aantallen, maar het zijn dingen die echt geapprecieerd worden door een vaste patiënt. En echt een meerwaarde bieden in het contact met de patiënt. Apotheken werken meer en meer samen. We hebben bijvoorbeeld twee apotheken, dus we werken normaal samen. Maar ook met andere apotheken is het belangrijk om massaal voordelen te proberen genereren. En ook met de rest van de eerste lijn proberen we goede samenwerking op te zetten. Zodanig dat we een geïntegreerde zorg kunnen aanbieden naar onze patiënten toe.